Ik wil heel graag bij het Songfestival. Binnen No Try hier. Ja, dat lijkt me echt een droom. Wie wil dat nou net, denk ik eigenlijk. Dat is toch de droom van iedere artiest. Het is het grootste podium best op kerststeen. Dus ja, het lijkt mij superleuk. Na het meidwang van Treintje Oosterhuis aan het Europese Songfeest Justejoen hoopt het Iris Kroes dat er de komende jaren weer plak is voor jong nijtalent. Ik hoop dus net dat de organisatie denkt van we gaan nou alleen maar de Treintje Oosterhuis en de Anouk sturen. Want ja, dat weet ik natuurlijk net. Hoe graag ik dat natuurlijk ik wil. Maar ik denk van, ze moet natuurlijk zien naar het plaatje ik vooral. Want daar hebben we wel schon dat het Justejoen dat het eigenlijk heel wat om draait. En ja, ik denk dat ik iets moois kan laten zien met wat ik doe met de harp. En dan maakt het volgens mij net uit als het Treintje Oosterhuis wist of Anouk wist. Maar ik al wist Iris Kroes. Ik hoop gewoon dat ik Nederland in Wurgje ken. Hoe het optreden van de jonge jongeres Drutje Mat weet ze nog net correct. Maar ze is al drok aan het fantaseren. Ik heb wel iets in mijn holle. Ik denk gewoon met de harp. En qua versken, ja, dat vind ik lastig. Dat is heel lastig, want ja, dat is natuurlijk, er zijn honderdduizenden veskes en er is van alles wat. Maar ik denk dat iets lieds heel mooi is om te doen. Maar een hele mooie visuals erachter, in een hele mooie jurk. Ja, ik zie dat helemaal voor me.